Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over de Amerikaanse politiek, want er is wat gaande in Amerika. Natuurlijk, Trump komt eraan, maar de Republikeinen hebben besloten dat er ook een nieuwe voorzitter voor het congres moet komen. En de verkiezing daarvan is op 3 januari. En Mike Johnson, de huidige speaker, die is er niet zeker van dat hij herkozen gaat worden. Want binnen die Republikeinse partij heb je hardliners, de MAGA-mensen, en je hebt nog die ouderwetse Republikeinen. En dat ligt elkaar niet. Maar ze hebben niet zoveel meerderheid dat een aantal afvalligen dan zomaar weg kunnen vallen en dan toch nog de speaker gekozen kan worden. Want je moet wel een meerderheid hebben in het congres. En de meerderheid van de Republikeinen is maar 2 tot 5 congresleden. Dat ligt eraan wie er allemaal zijn. Want er is bijvoorbeeld 1 congreslid van de Republikeinen, die is opgenomen in een kliniek voor mensen met dementie. En ja, ik verwacht die niet terug. Maar de Republikeinen hebben nog niet besloten haar te vervangen. Dus ja, die gaat niet stemmen. En er komt ook geen herverkiezing op dit moment. Dus nou, dan blijft dat open. Dus het is een meerderheid van 2 tot zo'n 5 mensen. Dus dat betekent dat er 2 tot 5 Republikeinen mogen afvallen. Dan kan nog steeds Mike Johnson gekozen worden. Als dat niet zo is, als er meer zijn die zeggen van we willen hem niet, dan moet er nog weer een stemming komen en nog weer een stemming komen. De vorige keer duurde het 22 dagen voordat de Republikeinen er klaar mee waren. De Democraten gaan niet helpen. Die gaan wachten. Die gaan alleen maar voor hun kandidaat stemmen. In de hoop dat er een paar Republikeinen zijn die zeggen van ja, we zijn nu zo zat, dan kiezen we wel voor die Democrat als voorzitter. Nou, dat gaat ook niet gebeuren. Dat zie ik niet snel gaan gebeuren. Dus is dan eventjes het feit, hoe gaat het dan wel? Nou, de kans bestaat, en het is een kans. De kans bestaat dat die Republikeinen er niet uitkomen. Dat ze stemming na stemming, Mike Johnson wordt het niet, die wordt afgeserveerd. Dan komt er een ander, die wordt afgeserveerd. Er is gewoon nu niemand die alle Republikeinen achter zich kan krijgen. Maar er komt een moment, 20 januari, dan moet de nieuwe president er komen. En tot nu toe is het zo dat de voorzitter van het congres altijd een rol in dat verhaal heeft. Als die voorzitter er niet is, ja, dan gaat er een situatie ontstaan die naar mijn idee nog nooit heeft plaatsgevonden. Dat die voorzitter van het congres er niet is. En ik denk niet dat de inauguratie van de nieuwe president daardoor niet door kan gaan. Maar er komt wel een situatie die ze nog niet eerder hebben gehad. Hoe gaan ze daar dan mee om? Dat ben ik heel benieuwd. En het leuke is, dit is dus puur door de Republikeinen zelf ontstaan. Kijk, als de Democraten dit zouden doen, dan zou je kunnen zeggen, ja, jullie proberen het te torpederen. Maar dit zijn de Republikeinen zelf die deze situatie hebben gecreëerd. En ik denk dat de Democraten de popcorn erbij pakken en er lekker onderuit gaan zitten en gaan kijken hoe deze clownshow, hoe die eruit gaat zien. En ja, dit is een probleem wat de Republikeinen zelf moeten gaan oplossen. Maar het geeft wel heel goed aan, zo meteen, hoe dus die aankomende 2 jaar kunnen gaan verlopen. En ik zeg 2 jaar, want na 2 jaar komen de midtermverkiezingen. En als het 2 jaar lang 1 grote puinhoop is geweest, dan gaat die midterm voor de Democraten komen. Dan worden er heel veel mensen weggestemd en dan komt er toch weer een democratische meerderheid. Dus de Republikeinen zullen moeten laten zien, wij kunnen dit, wij kunnen regeren. Nou, de eerste keer dat Trump president werd, is duidelijk geworden dat ze niet konden regeren. Het was een puinhoop. Biden heeft dat weer goed gebracht, maar Biden heeft gewoon een hele slechte marketing gevoerd, waardoor bijna niemand, veel te weinig mensen hebben gezien van ja, het was eigenlijk best wel goed wat hij heeft gedaan. Nou, dat is door een goede marketing van Trump, van zijn team, is dat dus zodanig overgekomen alsof Biden het er niet goed heeft gedaan. Nou, daar komen ze dan wel achter. En dat is nou het aardige, ja, eigenlijk de aankomende tijd zullen we zien hoe de Republikeinen dat gaan doen. En wat ik al zei, de Democraten gaan hier voorlopig niet helpen. Die gaan die puinhoop gewoon lekker laten ontstaan. En ja, dan is dus de vraag, hoe gaan de Democraten handelen? Nou, een van de dingen is dat ze dus oppositie blijven voeren. Ze zullen dus constant vragen blijven stellen. En de kans bestaat dat Trump op basis van een soort van dictaten gaat zeggen van, nou, dan doe ik het zo.
Dat heeft hij in zijn eerste presidentschap heeft hij dat ook heel veel gedaan. Dat hij gewoon heeft gezegd, dan besluit ik wel zo. En dat kan hij nu ook doen. Ik denk dat hij dat al moet doen, want het congres gaat er niks doorkrijgen. Maar die dictaten die hij dan uitschrijft, die kan je wel bij de rechter toetsen. En ik denk dat dat heel veel gedaan gaat worden door de democraten. Dat hij ieder besluit wat Trump neemt bij de rechter gaan toetsen. En daarmee dus ook een vertraging inbrengen. Want één ding weet je bijna zeker bij Trump. Die dictaten die hij uitgeeft zullen niet met de wet overeenkomen. En dan kan je dus bij de rechter afdwingen van hé, dit kan gewoon zo niet doorgaan. En ik denk dat dat gaat gebeuren, waarmee dus in feite die aankomende 2 jaar door de democraten zelf, of door de republikeinen zelf veroorzaakt, en door de democraten natuurlijk ook wel gepusht, dat Trump bijna niks voor elkaar gaat krijgen. En dat alles vertraagd raakt en er niet komt, tot die midterms komen. Ja, en dan zouden de democraten moeten toeslaan. Dat betekent dus dat de verkiezingen nu al beginnen. De president is er nog niet eens, maar de democraten moeten nu al campagne gaan voeren voor die midterm. En waarom? Ja, welke democraat gaat dus de leiding nemen? Dat moet nu duidelijk worden. Kamala Harris niet. Die is afgeserveerd. En Tim Walz ook niet. Nou, wie dan wel? Wie gaat er nu zometeen die democratische partij leiden? Dat moeten de democraten heel snel gaan bepalen, zodat die persoon ook echt zich kan neerzetten. Want je moet het opnemen tegen iemand die iedereen kent. Trump is zeer bekend. Je kan hem vriendelijk vinden, je kan hem vreselijk vinden, maar hij is door iedereen gekend. Welke democraat is er die dat ook heeft? Nou, die is er nu dus niet. Dus daar moet je nu al aan gaan werken. Dat is dus iets waar de Democratische Partij echt een uitdaging heeft. Ja, en dan moeten ze dat dus uitnutten, die puinhoop die de Republikeinen er waarschijnlijk van gaan maken. Ik zeg waarschijnlijk, ik weet het ook niet zeker. Maar zoals het er nu uitziet, gaat op 3 januari gaat het feest beginnen. En dan kunnen we dus inderdaad popcorn pakken en eens even achteruit gaan zitten en kijken wat er allemaal zich gaat uitspelen. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Houdoe.